Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Kijkers, ik heet u van harte welkom. Ik ben vandaag met meneer Kabeli. En deze meneer is blind. Meneer Kabeli, kan ik het even... Hoe gaat het met u? Het gaat niet goed hoor, meneer Krishna. Het gaat helemaal niet goed. Vanaf ik blind ben geworden, gaat het helemaal niet goed met me. En wanneer bent u precies blind geworden en wat is er aan de hand? Ik heb laatstelijk, een jaartje geleden, ben ik gewoon een ochtend opgestaan. Ik kon mijn app niet meer lezen. Ik dacht van wat met me aan de hand is. Ik word werkzaam bij een Rudisa. Ik mag niet ook voor Rudisa. Ze hebben alle moeite gedaan toch, om mijn oog te genezen. Maar helaas, de dokter heeft gezegd, ik ben aangeboren met zwakke oogzenuwen. En door een te hoge oogdruk is mijn ogen helemaal achteruit gegaan. Zo. En meestal geeft de dokter aan hoeveel procent je kunt zien. En een dokter heeft aangegeven, die linkeroog ziet maar amper is 20%. En dat is bijna niets. Ja. En die andere oog van me is helemaal blind. Zo. Dus dat noemt men synthetisch blind. Oké, ik zag wel hoeveel moeite u heeft gemaakt om te komen. Dankjewel nogmaals dat u bent gekomen bij Cultuur TV. Jawel. En wanneer is dit alles begonnen? Het jaar bijvoorbeeld? Het is vorig jaar januari is het begonnen. Vorig jaar januari? Ja. Maar heeft u geen symptomen daarvoor gehad? Dus
Er waren wel symptomen, maar je moet eerlijk zijn, die daar Rocco. En Rocco, de moet op belangrijk given. Dus ik dacht van, hé, kom hier Rocco aan. Ik zal weten, ik ga wel werk van maken, maar toen ik ben geweest, was het van mijn is al te laat, door een hoge stress, hoge oogdruk heb ik gehad. Omdat mijn vorige leven waar ik was ook niet zo prettig voor me. Ik wil erover niet praten, maar ja, zodoende heb ik een hoge oogdruk gehad. Ik heb heel veel ondersteuning gehad van mijn bedrijf, maar helaas het is niet gegaan als ik wilde. Oké, en natuurlijk, u heeft geen moneycarta. Hoe doet u het met al uw zaken dat u moet regelen over de dokter en zo? Toen ik nog werkzaam was bij Lusa, hadden zij het voor me klaargespeeld zodat ik die behandeling kon aangaan. Begrijpt u? Maar nu, hoe ik niet meer daar werk, gaan ze niet meer hebben. Dus als ik naar de dokter moet, ik kan niet gaan als je niet werkt. Hoe ga je de dokter betalen? Ik kan de dokter niet betalen, begrijpt u? Ja. En heeft u intussen al geregistreerd voor een moneycarta? Wel, ik heb geregistreerd voor de moneycarta. Sinds vorig jaar mei heb ik het ingediend. Ik loop met een beschikking, meneer Krishna. Maar ik heb nog die moneycarta niet in handen. En wanneer heeft u geregistreerd? Ik heb geregistreerd vorig jaar mei. Mei heb ik geregistreerd. Vorig jaar mei. Ja. En u heeft hem nog niet in handen? Ik heb het nog niet in handen, nee. Dus eigenlijk sinds vorig jaar mei is het moeilijk geworden voor u om naar de dokter te gaan? En ja, zeer zeker. Okay. Ik ben nu ook in een huishuur. En ik moet die huishuurder nu, sinds vorig jaar mei moet ik haar betalen. En ik heb het geld niet. En als ik die moneycard misschien in handen krijg wat ik hoop, dan moet je al het geld gaan betalen. Dan moet je de huishuurder niet betalen. Dan ben je weer bij met de gebakken peren. Ja. Begrijpt u, man? En heeft u wel geprobeerd om misschien werk van te maken om de veldwerkers te bellen of bij de instanties te gaan? Ik ben wel bij de instanties geweest. Ze hebben gezegd ik moet geduld houden, maar geduld raakt zo wel eens een keertje op. Want geduld houden, we moeten elke dag in levensonderhoud voorzien. Hoe doe je dat? Ik kan niet iedere keer over straat lopen en bedelen. Het is ook niet netjes voor me. Ik was niet zo. Ik ben wat tranger ook, man. Begrijpt u? Yes. En als we kijken naar, u bent vandaag naar Dera geweest. Ja, ik ben. Hoe is het daar afgelopen? Ik mag niet voor jakken. Die mensen hebben me wel goed ontvangen. Ze hebben wel wat gegeven. Ik mag niet joggen met mijn mama willen play. Maar dat is niet alles, meneer Krishna. Zolang ik mijn moneycard in handen heb, dan kan ik weer in mijn eigen levensonderhoud voorzien. Dan hoef je niet op iemand te zitten of achter iemand te rennen, of achter de DNA te rennen, of achter de regering te rennen. Zolang dat wat ik waar ik een recht op heb, ik in handen krijg, zit niets meer aan de lucht, zit geen vuiltje meer aan de lucht. Ja. En wat hebben de DNA-leden gezegd? Gaan ze u helpen? Ze hebben tegen me gezegd, het komt in orde. Dat hebben ze gezegd, het komt in orde. Wat ze hebben gezegd hoor. Ja. Het komt in orde. Maar wanneer komt het in orde? Okay. Het moet in orde komen. Maar wanneer? Is het natuurlijk ziekte dat u moet ervaren, is het geneesbaar of helemaal niet? Het is niet meer geneesbaar. Het is niet meer geneesbaar. Het zijn zwakke oogzinnen en wat als zwak is, kan niet meer hersteld worden. Oké. Dus als het ware moet u dan zo door het leven gaan. Ja. Oké. En u bent ook niet gebeld geweest door instanties die belast zijn met de moneycarta's? Nee, ik ben niet gebeld geweest hoor. Okay. Tot nu toe ben ik niet gebeld geweest. Misschien nu dat ik bij de DNA ben geweest, gaan ze me wel bellen, dat weet ik niet. Maar tot zover ben ik nog niet gebeld geweest. U zei, u woont in een huurhuis nu. Ja. Wat zijn andere dingen die u nodig heeft, dagelijks nodig heeft? Dagelijks leven heb je nodig, je moet rijst eten, je moet brood eten. Ja. Hoe staat het met die medicamenten die u moet gebruiken? Dat zijn dan de medicamenten voor mijn ogen zijn er niet. Dus, maar je moet wel naar de dokter gaan.
Je kan ook een keer ziek worden. Je moet gewoon dat je hebt een kaart nodig omdat je niet werkt. Ja, maar moet u toch wel naar de dokter voor controles en zo? En Nee, voor controles ga ik niet meer. Omdat de dokter, ik was bij een dokter Pawiro, Sari Charan, jonger man, en ze hebben me bedankt. Ze hebben gezegd van voor hier is er geen oplossing. Dus nu bent u ook arbeid ongeschikt? Hè? Ik ben dus arbeid ongeschikt. Dus geen enkele bedrijf gaat me accepteren als hoe ik ben. En ik vind het echt erg, omdat wij als blinde mensen, in feite als we blind zijn, we worden niet meer geaccepteerd. Geen enkele. Ik ben ook ingeschreven bij de blindencentrum. Die mensen hebben het ook zwaar. Echt zwaar. Wij weten hoe we voelen. Omdat we niet zo waren, we moeten er meer in leven. Maar hoe ga je er meer in leven als je geen inkomen hebt? En wat was het werk dat u eerder deed? Ik heb laatst nog gewerkt bij Rubisa, wat ik daarnet zei. En ik was daar shower van Rubisa. En jullie moeten die bedrijf vragen. Ik was echt een goede werker van ze. Echt een goede werker. Uitstekende werker, maar ja, helaas. Mijn bedrijf heeft me veel ondersteund, maar helaas kunnen ze me niet meer ondersteunen, omdat ik niet meer daar werkzaam ben. Begrijpt u? Ja. Die directeur van haar was echt een lieve directeur. Echt een pluimpje voor hem. Hij heeft echt zo moeite gemaakt om mijn ogen te kunnen genezen, maar helaas, het is niet gelukt. En meneer Kabeli, natuurlijk is er wat waarmee het volk u kan helpen, want we weten, u heeft misschien vervoersgeld nodig of vervoer nodig om hier en daar te gaan. Hoe verplaatst u zich door het dagelijks leven? Hoe komt u aan levensmiddelen? Want dit is eigenlijk nieuw voor u. Het is nieuw voor me, maar kijk, ik leer ermee leven, maar soms toch komen er tranen uit mijn ogen. Omdat ik niet zo was. Het is echt hard. Ja. Het is echt hard. Ja, wat zou je doen? Al wil je vraagt, al wat je vraagt, je krijgt. Maar ik wil niet zitten bedelen steeds dat, geef me wat. Ik ben het niet zo gewend. Ik was een harde werker, ik heb gewerkt altijd voor mijn eigen geld. Zo was ik. Dank u wel meneer Kabeli, ik zie dat het nu een emotionele wending pakt. Natuurlijk ga ik dat niet aandoen, maar dank u wel dat u het probleem heeft belicht. En wij gaan vervolgens verder. Ik hoop dat de instanties natuurlijk heel snel werk van maken en dit probleem gaan oppakken. Samenleving vragen, toch? Als ze me alsjeblieft kunnen ondersteunen. Alle wat het nog mag zijn, het is welkom. Begrijpt u? Oké, is goed. Ik kom zo met de punt. Er zijn zoveel mensen die er zijn, toch? Laat ze alsjeblieft hun goed hart betogen en me ondersteunen. En van mij kan ik bidden dat God ze eigenlijk zegent. Dat was mijn laatste woord. Meneer Krishna, alsjeblieft, als ze me kunnen ondersteunen, alleen met een donatie, wat het ook nog mag zijn, het is niet erg. Zolang het bruikbaar is, ben ik tevreden daarmee. Ik hoop wel dat de regering werken van maakt. Kijkers, dat was meneer Kabeli. En ik dank u ook voor het kijken. Natuurlijk bij Kulturu TV in de studio met meneer Kabeli en Anwar Jurai. Kijkers, ik ben Krishna Lakpat van Kulturu TV en ik wens u een fijne dag verder. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Una de wedstrijd naar man. Vaderland, Suriname is je vaderland.
me altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. www.culturo.com for the generation then.